Frans Kloosterman van Snits vreeg kwietskelding van de wetterskipslessen aan. Van het hefpunt kreeg hij deze week, liekast 118 oren, een brief. Waarom? Ja, nou, ik had de brief die ik lezen en dan had ik hem aan de kantlijn en dan zoek de jongens een pegotjes in meisje met een perforator om in de map op te bergen. En dan zie ik tot in mijn verbazing, op de achterkant zie ik ook nog tekst. En ongeveer hetzelfde verhaal wat mij betrof, alleen een oren namen en oor burgerservice nummer en ik orengegevens. Kloosterman had de zaak onkaart bij Omroep Friesland, waarna het hefpunt een onderzoek insteld had en daaruit blijken dat een mooiwerker een verkeerde printopdracht doen had. Ik had toen onmiddellijk bellen met het hef. En nou, dan had ik zijn dus wat er aan de hand was. En toen hier die man zei, ja, er waren nog wel meer meldingen van maken. Nou, ik zei een klein foutje. Nou, ik zei, dit is niet een klein foutje. Ik zei, dit is een blunder van eerste orde. Elk variër in het hefpunt de belastings van het wetterskip. Mensen die in de bijstand zitten of een leger inkomen hebben, kunnen kwietskelding krijgen. Van deze mensen lezen de privacygevoelige gegevens nog bij een oor in de brievenbus. Ja, wij betreuren dit natuurlijk ten eerste, want dit had natuurlijk helemaal niet mogen gebeuren. Vandaag gaan de goede beschikkingen eruit naar de 118 mensen. En deze week gaan we daar ook nog een brief achteraan sturen. Wat voor brief? Een excuusbrief in ieder geval dat we dit heel erg betreuren en vervelend vinden.